een oude motorfiets. Dat vond ze maar niets. Dat vond ze maar niets. Tante Sjaan die had een oude motorfiets. Dat vond ze maar niets. Dat vond ze maar niets. Het was avond en heel rustig in de straat. Toen Tante Sjaan haar motor ging proberen. Ze ramde een hek af en toen was het te laat. Ja, dat gebeurt wanneer je iets wilt leren. Tante Sjaan die had een oude motorfiets. Dat vond ze maar niets. Dat vond ze maar niets. Tante Sjaan die had een oude motorfiets. Dat vond ze maar niets. Dat vond ze maar niets. Ze zat met angst en beven op die knorrenpot. Want Tante Sjaan die hield niet van die reten. Haar rem was defect en ook het zadel was kapot. Ze viel eraf en zag het niet meer zitten. Tante Sjaan die had een oude motorfiets. Dat vond ze maar niets. Dat vond ze maar niets. Tante Sjaan die had een oude motorfiets. Dat vond ze maar niets. Dat vond ze maar niets. Tante Sjaan die had een oude motorfiets. Dat vond ze maar niets. Dat vond ze maar niets. Tante Sjaan die had een oude motorfiets. Dat vond ze maar niets. Dat vond ze maar niets. Dat vond ze maar niets. Nee, dat vond ze niets.